gewoon zo ongelofelijk koppig zijn. En dan ook nog zo gesloten. En daar kom je nu achter. Ik wil hem gewoon helpen. Waarom kan ze gewoon niet naar me luisteren? Hey, ik sta aan jouw kant. Net als Joyce op haar manier. En ze weet hoe belangrijk die kooschappen voor je zijn. Ze probeerde gewoon je toekomst te redden. Ze had zich er gewoon niet mee moeten bemoeien. Misschien dat je het even vergeten bent. Maar jullie toekomst, die is met elkaar verbonden. Ja, we gaan trouwen, maar... ik weet gewoon niet eens wat er in hem omgaat. Hij is nooit een prater geweest. Als Zoe niet op mij af was gestapt vanochtend, hij loopt hier al weken mee rond. Hij wist dat het gesprek met zijn mentor eraan kwam en hij heeft me er gewoon bewust buiten gehouden. Zo lang chemo. Hij is trots, onafhankelijk, altijd geweest. Hoe zie je dit voor je? Als je straks een getrouwd man bent. Dan kan je toch ook niet alles als een puber gaan opkroppen? Dat zegt de grootste puber het midden. Hoe ga je dit oplossen? Die karakters van jullie die gaan wel vaker botsen. Als jullie nu al niet normaal met elkaar kunnen praten zonder al die uitbarstingen, hoe moet het dan over 10 jaar? Of over 40 jaar? Ja. Openheid. Over alles. Ja, of je praat niet met elkaar, mijn best. Maar dan is het een kwestie van tijd tot de bom opnieuw barst natuurlijk. Dan kan je maar beter direct zeggen waarover je zo pist bent, toch?